Tot eventjes buurmeisje 2012. Ben ik nog iets vergeten? Of zullen we het gewoon maar doen? Zullen we het gewoon doen? Zullen we het gewoon doen, mensen? Zijn jullie er? Zullen we aftellen met z'n allen? Vanaf 50? Nee, vanaf 10. Ja, ja, ja. Ja, vanaf 10. Oké. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Momenteel wordt hier de buurmeisjeverkiezing gehouden van 2012. 5 meisjes doen daaraan mee en straks om 11:30... moet duidelijk worden wie het buurmeisje van het jaar wordt. Ik heb natuurlijk vorig jaar meegedaan met MSN Buurmeisje en gewonnen. En ook die avond zag ik als een heel groot feest en het was gewoon super gezellig. En het is super leuk dat ik dat vandaag een beetje kan hebben leven. Ja, echt super leuk. Heb je daardoor meer buren gekregen? Nee, dat niet. Nee, niet meer buren. Maar wel ja, bekendheid natuurlijk, want ja, de meeste mensen kennen natuurlijk wel het Buurmeisje van het jaar. Ja, en ik sta nu 2 maanden lang op de kappen van FHM. Als ik nu een tankstation binnenkom, zie ik mezelf daar helemaal hangen. Ja, dat is natuurlijk super vet. Kom meteen dus de uitslag. Wie denk jij dat het buurmeisje wordt? Ja, dat ga ik niet zeggen. Ik heb zeker wel een aantal favorieten. Want een aantal meisjes zijn echt super leuk, super mooi. En zijn ook echt super leuk backstage en aardig, gezellig. Noem top 3. Nee, ga ik niet doen. Mijn tip is echt, blijf dicht bij jezelf. Dicht bij jezelf? Ja. Spontaan zijn, drankje durven doen en uitnodigen van dus je moet er gewoon naar je toe komen en zeggen wat weer drinken. Bijvoorbeeld, ja. Wel alcoholvrij. Ja, morgenochtend moet ik om 7:30 op het circuit weer staan in Zandvoort. Dan is het Dutch Power Pack Festival. En dus ik ga daar helpen om de marshals naar de posten te brengen. Zo. Dus met de bus rijd ik een rondje over het circuit en dan zet ik de mensen af bij hun posten. Ik weet wat mijn lievelingsauto is, een lekker oude Lego Jeep. Ja, daar mag je mij wel in komen ophalen, want dat vind ik echt super gaaf. Nou, dan moet ik helaas afwijzen, want ik heb een hele leuke vriend. Hij heeft helaas geen Lego Jeep, maar met een beetje zeuren komt ook wel hoor. Ja, super leuk. Heel gezellig. En de meiden waren allemaal heel erg leuk. En ik was heel benieuwd, want je ziet ze natuurlijk elke keer op de website. En je hebt alleen maar beeld van een foto van iemand. Maar als je ze dan in het echt ontmoet, is het heel anders. En ze waren allemaal heel leuk, heel spontaan en gezellig en zo. Dus dat, ja, ik vond het echt super, super leuk. Gewoon een hele leuke avond. Ik probeerde mezelf ook wel een beetje grappig neer te zetten, want dat is gewoon hoe ik ben. En ik ben gewoon mezelf geweest door de hele finale heen. Jij zei dat je in Amsterdam woont, je hebt buren boven, buren links, buren rechts. Ja, overal. Ja. Overal. Zijn er geen buren die je leuk vindt? Volgens mij vinden ze me wel aardig allemaal. Denk ik. Yeah. Jawel, ja. Ik heb volgens mij links beneden heb ik wel een paar leuke buurjongens, maar ik ken ze nog niet zo heel erg goed. Hallo bij deze. Ik moet nog even wennen.
Ja? Ja, want ik dacht echt dat iemand anders zijn naam genoemd werd. Dus ik stond meer, wat zei ik net ook al, bijna te applaudisseren voor iemand. Toen dacht ik, oh, ik mag! Dus dat moet nog even wennen, maar het voelt wel heel gaaf om geïnterviewd te worden. En dat je gewoon echt de sjerp om hebt en een kroon op. Dus je voelt het wel. Het is wel heel gaaf hoor. Nou, ik ben niet zo van de openingszin, maar hij mag wel grappig zijn. Ik hou wel van humor. Nou, als hij gewoon met iets grappigs aankomt zitten of juist wel een hele flauwe openingszin en daarna een geintje maakt, drankje geeft en we gaan hoeren, dan vind ik het ook al prima. Het moet niet zo standaard worden. Nee. En je moet me al helemaal niet gaan inpalmen. Nou, als hij vrienden met me wil worden, kan hij me gewoon benaderen. Ik ben er niet zo heel moeilijk in, maar ik heb al een vriendje. Ja, hij staat erbij. Dus, Jouw moeder was net hier. Die had ook voor jou een boodschap gesproken in de camera. Schat, wat ben ik trots op je. Altijd, maar dit is heel mooi.